moet je naartoe? Ik moet naar het zuiden. Je kunt meerijden, maar de procedure is als volgt. Je moet een verhaal vertellen. Is het wat, breng ik je waar je zijn moet. Is het niks, gooi ik je onderweg weer eruit. Oké, gooi je tas maar achterin. Ja. Ik bedoel, vaker lifters mee? Soms. Nou? Begin je nou? Hey, ik weet nog wel een verhaal wat echt gebeurd is, maar... Mag dat ook? Anna. 22 jaar. Studeert in Nijmegen. Ze heeft een baantje in een kroeg. Ja? Nou, er zijn heel vaak mensen die gewoon bestellen en dan gewoon niets. Het is 3 uur. En de kroeg gaat dicht. Ze ruimt de spullen een beetje op. En gaat naar haar auto toe. Ze gaat naar haar ouders toe in Gulpen. Ze is al van de snelweg af en rijdt op een landweg. Ze rent naar haar auto toe, doet de deur open en slaat hem dicht. De man staat bij de auto. Als een bezetene rijdt ze terug naar huis. Wat is er aan de hand? Er zat bloed op haar t-shirt. En dat was niet van haar.
je ook een lange vinger. Hij heeft net toen ze de deur dichtsmeet misgegrepen. Of juist raak. Dat was het. Ik moet eigenlijk iets verderop zijn. Oké. Ik pak nog even mijn tas. Bedankt. Tot ziens.